En we zijn aangekomen bij de Shell, of in ieder geval ik. En Rohan ook. Kijk hier. Het is gewoon een ouderwetse kofferbak deal. Geen drugs. Nee, geen drugs. Gewoon schoenen. Dat is een goeie. Wat gaan we doen? Als ze erin zit, doen we die deur dicht, toch? Ja. Kijk of ze eruit komt. Ja. Dat is sowieso. Maar die deurknop ga je never nooit vinden. Dat is toch goud? Let's go. En? Wat normaal. Maar niet normaal, hè? Niet normaal. Toef, toef, toef. Ja? Hoe hoor dit? Een hele goede middag, leuk dat jullie weer kijken. Het is vrijdag, het is weekend en ik ga even wat leuks doen. Ik heb via Insta heb ik even een neef van me gesproken die al jaren in de sneakers zit. En heel eerlijk, die vraagt me heel vaak van hey, heb je dit nog liggen? Hey, wat doe je ermee? Hij heeft zoveel kennis ook en van sneakers. En ook heel veel liefde. Soms vind ik het gewoon heel erg leuk om wat dingetjes te doen. Ik had bijvoorbeeld een paar jaar geleden had ik een Air Max 1. Piet Parra was dat. Kijk even, deze. Een witte met roze. Had ik koffie op laten vallen. En ja, ik was eigenlijk een klein beetje te lui om hem schoon te maken. En hij zei, ja, mama, interesseert mij het nou? Hij zei, ik neem hem. Had een hele goede prijs van me gekregen ook. En die heeft hem toen gekocht. Nu heeft hij een schoen, een Jordan 1 Union, de blauwe versie. De zwarte heb ik al. Ook hier in beeld kan je even zien welke het zijn. Deze zwarte heb ik al. En deze blauwe, die ga ik zo meteen halen. En hij zegt, ja, wat doe je eigenlijk met de Travis Scott low? Wat doe je ermee eigenlijk? Eigenlijk vind ik persoonlijk niet heel erg mijn ding. Ik vind een lage Jordan 1 super leuk om eruit te zien. Vooral voor de zomer is het wel gezellig. Maar is voor mij iets te clean en te netjes. Dus hij zegt, wil je anders ruilen? Ik zei, ja. Maar hij zat ook al te azen op de Jordan 4 Union. Kijk, ze liggen allebei hier. Maar die Jordan 4 Union, ook weer hier in beeld. Die wilde die heel graag. En ik heb hem, maar ik draag hem eigenlijk bijna niet. En toen zei hij van, weet je wat? Dan ruilen we die tegen de Jordan 4 Thunder. Ook weer hier te zien. En ik zei, ja, is cool. Let's go. Want ja, ik weet dat ik deze Union bijna niet draag. Maar het is wel echt een hele gave schoen. Het is ook leuk om te hebben. Alleen ja, om te hebben. Ik ben er niet zo van, oh ja, dan heb ik hem. En dan wat? En dan heb ik hem liggen. En wie gaat er naar kijken? Niemand komt bij mij op de slaapkamer. Dus ja, voor wie heb ik hem dan? En ga ik hem inlijsten? Nee, doe ik niet. Wordt het geld waard? Ja, wellicht. Maar ja, lekker boeien. En ik ga hem nu ruilen voor de Thunder, Jordan 4 Thunder. En mijn zoon die heeft eigenlijk bijna al dezelfde maat. Dus die zei al van, die wil ik eigenlijk. Dus die deal gaan we nu maken. Ik ga je zo even meenemen. We hebben afgesproken bij Shell Breukelen, niet Shell de Wetering. Dus ik ga even naar Breukelen rijden en dan zie ik jullie zo. Nou, ik ga even netjes stoppen voor de fietser. Ja, gaat u maar door. Komt u maar, jongeman. Oh meneer, waarom stopt u niet voor die andere? Nou, dat is toch aso. Ik stop gewoon. Ik stop gewoon, kom maar hoor jongen. Want als ze dat bij mijn zoon doen, vind ik het ook prettig. Ga maar hoor jongen. Ga maar hoor. Ja, ga maar. Ciao. Ciao, fijn weekend. We zijn aangekomen bij de Shell. Of in ieder geval ik. En Rohan ook. Kijk hier. Deze doet altijd heel rustig. Alsof de... Maar die outfit van hem is altijd on point. En ik weet nog de eerste keer dat ik hem, niet de eerste keer, maar een van de eerste keer sprak ik hem echt. Toen werkte ik nog bij Man at Work. Yeah. En toen had hij die dunkies aan. Was dunk hè? Die met die plastic. Yeah. En toen dacht ik, ja. En die gingen toen die tijd, guldentijd was nog hè. Was guldentijd. 1000 gulden of zo. 1000 gulden. Ja, dat is niet normaal. Hè? Nee, ja, maar ja. Als ik heel veel dingen niet had weggedaan, dan had ik geen RSS, maar dan had ik gewoon een Ferrari nu. Twee zelfs. Als het niet drie is. Oh mijn god. En sommige jongens, ik ga die namen niet noemen, maar sommige jongens die ik ken, die hebben een collectie, die geven misschien niks om auto's, maar die kunnen auto's kopen als ze die schoenencollectie verkopen. Is echt niet normaal, echt niet normaal. Dan is die RSS is een koopje. Dat zijn gewoon 10 paar schoenen die ze wegdoen en dan hebben ze ook een RSS. Niet normaal hè, maar goed. Dus wij gaan nu even een leuke ruil doen. Ja. Even treden. Hij is wel echt een goede trader. En hij blijft gewoon geduldig. Hij vraagt gewoon 10 keer, weet dat, weet dat. En dan heeft hij iets en dan denk ik, ja, is toch wel leuk.
Ja, ik heb die zwarte, heb ik. Ja, weet ik. Maar ik, ja, deze is wel leuk. Ja, toch? Ik heb maar compleet. Past het bij mijn outfit nu? Ik doe alles gelijk aan, hè? Ik ben zo'n blije pipo ook, hè? Ik wist het. Het is gewoon een ouderwetse kofferbak deal. Geen drugs, nee, geen drugs, gewoon schoenen. Kijk dan. Oh, die gaan heerlijk aan mijn voet, hoor. Ja, toch? En je weet, ik draag ze gewoon. Ik ga niet... Deze wil mijn zoontje dragen. Want eigenlijk was deze junior voor mijn zoon. Alleen, dan krijg je zulke leuke schoenen en dan gaat hij nog kieskeurig doen. Isaiah, je moet gewoon blij zijn met wat je krijgt. En deze. Ah, is leuk. En ik doe het ook gewoon voor de leuk, omdat het leuk is, toch? Ja, toch? Sowieso. Nou, wij zijn in de Lamborghini Aventador van Passion Without Limits samen met Max. Yes. En wij gaan nu naar Amsterdam. En wij gaan twee meiden ophalen. Ja, die meiden willen content maken met de auto. Content, yes. En daarna gaan ze ook een giveaway plaatsen. Dus ze hebben weer kans om een ritje in de auto te winnen. En dan in deze? Ja, vier mensen gaan er winnen in totaal. Dus een vrienden- of vriendinnengroep van vier personen. We blijven maar gekke dingetjes weggeven. Ja, maar echt leuke dingen gewoon. Ja, dit wil je toch gewoon winnen. Dit moet je gewoon winnen. Of niet, Max? Ja, zeker. Dat is toch dik. Ja. En mocht je langdurig je rijbewijs hebben, dan kan het wel eens zo zijn dat je ook zelf mag gaan rijden. Ja. Maar goed, dus let goed op. Hoe heet die meiden? Maxime en Sophie. Ja. Dus met een end, A-N-D op zijn Engels. Dus check ze eventjes op hun social. En check ook even die van mij. Hè? Ik weet niet. Check die van mij. Voornamelijk ook mijn YouTube. Abonneer even ook gewoon. Ja, ik zie te weinig. Ik zie veel mensen kijken. Ik weet alleen niet of ze allemaal al geabonneerd zijn. Maar doe het anders even als je het nog niet hebt gedaan. Max? Ja, gewoon abonneren. Ja. Het is gratis. Kom op, jongens. Ja. Support een beetje. Kost geen drol. Wat een stuitende ding is dit, hè? Hij stuitelt. Hij is zo laag. Raampje open? Nee, dat kan niet. Ja, dat kan. Dat geluid, hè? Niet normaal. Dat geluid! Hè? Niet normaal. Heerlijk! Ja, dit is toch goud? Oh. Ja, dit is wel lekker. Jammer dat het zo regenachtig is ook. Zo. Lekker weer. Even lekker. Was het geluid? Hartstikke idee. We hebben geen muziek. Slecht weer. Regent. We zijn nu dan echt onderweg. We hebben net even lekker broodje gegeten bij de Shell. Bij Johan. Johan, bedankt dat je nog even kwam. Te laat. Maar maakt niet uit. We hebben lekkere broodjes gegeten bij de Shell. De Wetering. Shell de Wetering. En hopelijk gaat het weer even wat veranderen. Want heel eerlijk, het is niet echt heel gezellig. Ah, oké. Okay. We rijden nu in die Aventador. En die heeft vierwielaandrijving. Dus ja, maakt niet zo heel veel uit. Rustig rijden, dat sowieso. Ja. En we hebben... We hebben afgesproken bij de rij. Dus ik hoop dat er ook geen rij staat. Dat is flauw. Maar ja, dan gaan we dus naartoe. 12 uur. En het is nu half 12. Oh, we zijn gewoon echt op tijd, bro. Nou, weet je wat we doen? We slaan even hier bij Breukelen bij de Shell even eraf. Hou even een koffietje, want we zijn echt te vroeg. En dan rook ik gelijk nog eventjes een sigaartje. Dus bij deze sigaartje. En Maxime, we zouden op tijd komen, maar we komen iets te laat. Ja, omdat ik per se een kopje koffie wilde halen. Maar goed. Kan. Moet kunnen. En dat uitstappen, dat is ook wel een dingetje hoor. Hey. Potverdikkie. Oh.
Zo. En we zijn hier om de hoek bij de rij. We hebben afgesproken met die meiden. En staan we even hier rustig te wachten. Maar het is geen gezellig weer, hè Max? Nee, helemaal niet. Nul. Jij hebt net een shot gedaan. Wat zei je? Ik moet even uitleggen hoe die auto. Probeer het. Hey! Oh, hier! Ja! Yeah. Yeah. Dat ging super zoen. Dat is een goeie. Wat zei je? Wat gaan we doen? Als ze erin zit, doen we die deur dicht, toch? Ja. Kijken of ze eruit komt. Dat ja. Komt er sowieso. Maar die deurknop ga je never nooit vinden. Dat is toch goud? Let's go. Ja. Oké. Ja, en nu? En nu moet je eruit. Nu moet je eruit. Ja, hoe ga je eruit? Hoe ga je eruit? Ja, dat is even zoeken. Ik hoor je niet. Ik hoor je niet. Ik kom hier. Het is beter dat ik eruit kom. Nou, dit is het. Ja, aan de ene kant, heel eerlijk, ze zit gewoon lekker relaxed daar. Wij zitten hier in de regen, of staan hier in de regen. Fucked up. Wil jij met 10 vrienden samen in dit ding? Volg dan even de alle instructies hier beneden. En dan kun je gewoon hierin, met z'n tienen. Met z'n tienen kunnen jullie hierin. Dat is een winactie, hè? Dat is een winactie. Dat doen we. 660 SIE. Wil jij ooit een keer in een Riwal 660 SIE? Dan moet je nou gelijk eventjes subscriben, sowieso, op mijn kanaal. En dan zorg ik ervoor dat jij met je vrienden hier naar boven gaat. Max is even met zijn collega's. Super gezellig. Wie dat? Kijk, die ambulance kan er weer niet langs. Maar dat maakt niet uit. Maar we zijn met 2 minuten. Sound. Hoor je hem? Hoor je hem nog? Oh, zo lekker! En nu hoor je de vrachtwagen, jammer. Die is ook dik, daar, die G-klasse. Super dik. Die dan toch? Ja. Eerlijk, zo'n gruwelijke bak is echt niet normaal, man, die G-klasse. Wat vinden jullie van die G-klasse? Laat me even weten in de comments. Ik vind het zelf echt een super dik ding. En? Wat normaal. Maar niet normaal, hè? Niet normaal. Zo, bro. Zo, bro. Zo, dat was wel even lekker, hè? Even lekker. We reden daar net, hè? Ja. Toen gaf ik een heel klein, zeg maar, gas. Ja. Toen liet ik een gas losvragen in mijn moeder. Toef, toef, toef. Ja? Echt hoe? Niemand. Hoe hoorde je het? Toef, toef, toef. Ja? Echt, hoe hoor je? Nee, één keer is genoeg. Doe maar replay. Nou, ik ga gelijk een Lambo kopen, want het geluid maakt. Dat is dan wel weer een dingetje. Als er drempeltjes zijn, er zijn bepaalde drempels die je wel kan nemen met deze. Maar deze in de straat bij Max is echt een drama drempeltje. Dus nu moet hij gewoon eventjes lekker achteruit. Ja, een soort van rijexamen van Passion Without Limits. Lekker Max, gaat goed, gewoon rechtdoor, kom op. Komt u maar dan. Mm-hmm.
Nou, tot zo, hè. Let's go. En die ambulance kan er zo echt langs. En rij je dan. Als je dicht, dan is het echt zo. Oh. Wat dan? Als je wat? Dan is het. Oh. Nee, dan lijkt het alsof die ding heel rustig en comfort is. Max de Kraafvlogger. Ja, jongens, we zitten vandaag in een Lamborghini Aventador LP700. Ja, LP700. Ja. Het is ook comfortable, maar aangezien het weer durven we het niet aan, want het duurt echt 10 minuten voordat het dak erop en eraf is. Ja, 10, 50. 50 minuten bij ons, ja. Hoeveel pk heeft hij? Ja, 700 volgens mij. 700. Dat is een enkele koppeling. Ja, dat merken we wel. Een enkele koppeling. En hij is grijs. Ja, Daytona grijs volgens mij. Ja. We hebben vleugeldeuren. Iconisch voor de Lamborghini. V12. En we moeten bijna tanken. Let's go! Johan, we komen eraan. Ja, superleuk dat jullie weer hebben gekeken naar de laatste vlog. Ik ga ervoor zorgen dat ik meer ga posten, want ik heb afgelopen tijd helemaal niks meer gepost. Maar superleuk dat jullie kijken. Vergeet niet te abonneren en dan zie ik jullie misschien woensdag. Ik zorg dat ik woensdag iets heb. Mevrouw heeft geen geduld!